Blote bed. Bij landbouw en veeteelt van Vladimir de Vries. Onze bronzen stedenmaagd heeft karavanen voorbij zien trekken, rotsvast wakend als de oude eik die verliefde stelletjes aan zijn voeten zwijmelen liet. Konden wij maar voor één keer haar verhalen horen, om te weten of we erop vooruit zijn gegaan. Niet met de auto, maar als mensen. Blote bed is tegen de vergrijzing in groene geworden met de jaren. Zal ze mild op ons neerzien? Of is ze meer letterlijk dan figuurlijk gehard? Mocht er ooit iets uitgevonden worden, laat haar dan, al is het voor één uurtje, vertellen welke kant we op moeten en waar we vandaan komen.